Goeiedag, Limburg is dé wielerprovincie van het land. Door het mooie landschap natuurlijk in het noorden en in het zuiden. Met de prachtige namen uit het verleden en het heden. Met mooie accommodaties. En er is heel veel gebeurd in de afgelopen 5 jaar met het Limburgs wielerplan. En ook de komende 5 jaar gaat dat gebeuren. Limburg koerst op de toekomst is de titel van het nieuwe beleidsplan. Dat de komende 5 jaar vorm gaat geven hier in deze mooie wielerprovincie. In het komende half uur gaan we daar veel meer over vertellen. Limburg Cycling, daar gaat het eigenlijk over. Maar in het kort, wat is eigenlijk precies Limburg Cycling? Kort samengevat. Welcome to the UCI Bike Region Limburg, the proud cycling province in the heart of cycling-minded Europe. We breathe cycling from the famous hills of Limburg to the valley of the Maas River. A region where bikers from all over the world experience the hospitable environment of this magnificent region. A province where champions are born and celebrated. A region which spreads its arms to invite the world of cycling, its fans, amateur riders and pros in both the men, women and handicap peloton. Whether they ride on the road, cyclocross, trails, dirt, BMX or gravel roads. In Limburg, you can sense the passion for cycling. People are not only proud of their own pro cyclists, but also of the many races and cycling events in their own province. Ja, de mooie beelden die passen bij de wielerprovincie Limburg. Limburg koerst dus op de toekomst. Het Limburgs wielerplan 2025 had eigenlijk gepresenteerd moeten worden, Matti Kale, voorzitter, tijdens de Amsterdam Gold Race in april. Dat ging niet door. Toen zeiden we, laten we het doen in oktober. Dat ging ook niet door. Dus zitten we nu uiteindelijk hier bij elkaar. Het is natuurlijk wel echt een ongelooflijk jaar geweest. Ook wat Limburg Cycling betreft door corona. Het is een heel bijzonder jaar voor de hele maatschappij. Dus ook voor de sport. En ook voor ons als platform. Om toch te kijken hoe we dingen voor elkaar krijgen. Op een veilige en verantwoorde manier in deze coronatijd. Ja, want Milan van Wertje, je bent de manager van Limburg Cycling. Dus eigenlijk dagelijks belast met het uitvoeren van de beleidsplannen die onder andere ook door het bestuur en de mensen eromheen, partners, zijn ontwikkeld. Hoe heeft corona daar een streep doorgetrokken de afgelopen maanden? Met een dik rood kruis. Heel dik zelfs? Ja, toch wel. Natuurlijk heel veel activiteit niet doorgegaan. Ja. Nauwelijks evenementen. Een aantal wedstrijden, een toertocht op een hand te tellen. Ja. De grootste toertocht in Limburg was in Noord-Limburg dit jaar. Een primeur. Ja. Dat is wel leuk, maar de aanleiding is niet zo leuk. Ja. Dus het is, voor dit jaar is er beperkt georganiseerd. Mm-hmm. Met name volgend jaar zal het toch wel zijn impact hebben waarschijnlijk. Ja, absoluut. En toch ga je verder. Dit plan gaat ook gelukkig, hopelijk verder ook in Limburg na corona. Daar mogen we ervan uitgaan. Bram, hoe heeft het bij jou doorgewerkt het afgelopen half jaar? Hoe kijk je ook naar het profielrennen als je renners ziet die uit de Giro moeten stappen of niet meer kunnen opstappen of heel slecht uit de coronaperiode komen? Dat is toch best een apart jaar. Ja, in de eerste instantie was natuurlijk alles geschrapt. En toen werd er eigenlijk ook een soort plan gemaakt voor het najaar. En dat ging eigenlijk tot voor kort heel erg goed. Mm. En nu zie je echt de laatste maand dat ook die bubbel van het wielrennen doorprikt is. En in de Giro zie je nu 2 ploegen al naar huis. Ja, ze moeten nog 1,5 week. Ja, de kans dat het in de laatste week nog van alles gaat gebeuren, ook weer met renners. Ja, dat is heel moeilijk. Natuurlijk Parijs-Roubaix afgelast. Dus het is gewoon, wat dat betreft, denk ik ook voor heel veel renners een heel moeilijk jaar. Maar ook voor de ploegen. En het is wel belangrijk geweest dat het in ieder geval nog een aantal wedstrijden doorgingen. Want anders was aan het eind van het jaar voor heel veel ploegen de boeken dicht. Ja. En wij gaan een mooi bruggetje, boek opgooien eigenlijk. Ja. Daar gaat het vandaag om, over dit plan dus. Matti, daar gaan we zo over praten over de komende 5 jaar. Ook over wat er de afgelopen jaren is gebeurd natuurlijk. Ja. Als je het hebt over dit plan, wat moet er in hoofdlijnen vooral tot stand komen? Wanneer ben je gelukkig over 5 jaar, 2025? Ja, er zijn heel veel ideeën en doelen ook in het plan. Als ik het kort mag samenvatten, is meer mensen aan het fietsen krijgen. Dus meer mensen op de fiets krijgen. Ja. Mensen die zich willen ontwikkelen, die de ruimte bieden om te ontwikkelen. En dat kan gaan van een kind die zich wil ontwikkelen tot een prof of tot een goede amateur. Mm-hmm. Maar het kan ook gaan mensen die van 50 en die willen zich voorbereiden op de Alpe d'Huez. Die kunnen zich in Limburg ontwikkelen. Ja. En het derde is gewoon de branding van de regio. Ik denk dat wij af en toe wat trotser mogen zijn wat er in Limburg gebeurt rondom wielrennen. Ja. Dat wordt ook vaak bevestigd buiten de provincies. Alleen binnen de provincies zijn we toch altijd iets te bescheiden in onze ogen. En daar mogen we wat meer uitdragen. Oké, dat moet dus echt gaan gebeuren. Plan tot stand gekomen met behulp van heel veel mensen. Er staan ook heel veel mensen in die eraan hebben meegewerkt en hebben bijgedragen. Veel partners ook daadwerkelijk die hier benoemd worden.
Ja, we hebben je kunt natuurlijk vanaf achter een laptop je plan gaan schrijven. Maar je kunt natuurlijk ook zorgen dat je de omgeving erbij betrekt. Dat hebben wij gedaan. Het leuke van het wielrennen is dat het een hele brede omgeving is. Ja. Een hele brede context. Het gaat van de wielergemeente, de provincie tot en met de bedrijven die met wielrennen bezig zijn. De organisatoren van wielerevenementen, profploegen en de verenigingen. En dat maakt het ook wel heel erg leuk. Het is een hele afwisselende wereld en iedereen wilde ook heel graag eraan een bijdrage aan leveren. En die passie, dat zie je ook wel terug in het plan, denk ik. Het is een heel ambitieus, maar wel een realistisch plan. Waar we echt zin hebben om dat samen met dat veld ook een bijdrage hier aan heeft geleverd om dat te realiseren. Ja, goed, dus het zegt inderdaad samen, waardoor je dus ook veel draagvlak hebt om de komende 5 jaar nog eens de schouders eronder te zetten, om het nog verder te ontwikkelen. Nog verder, want er is de afgelopen 5 jaar veel gebeurd. Als we even kort terugblikken op die afgelopen jaren, Milan. Ladies first, zullen we maar meteen zeggen. Dan begint het met vrouwenwielrennen. Ja. Ja, toch? Ja. Is er heel veel gebeurd? Want het vrouwenwielrennen was een van de speerpunten ook uit de afgelopen jaren. Dat willen we verder gaan ontwikkelen. Ja, dat was een speerpunt en dat blijft ook nog wel een belangrijk aandachtspunt. Ja? Er stappen toch wel veel dames op de fiets. We hebben veel leuke projecten gehad. Dames die mee hebben gedaan aan de Bulls Ladies Tour. Evenementen, veel meer dames-evenementen die we extra ondersteund hebben. En dat blijven we ook doen. En veel ladies-only activiteiten die waar veel animo voor is. Dat is ontzettend leuk. Ja. Maar het aantal dames dat op de wedstrijdfiets stapt, dat blijft nog steeds beperkt. En daar blijven we zeker op inzetten. Dat is een ontwikkelpunt. Dat is echt een ontwikkelpunt. Maar als je tegelijkertijd kijkt, als je bij toertochten kijkt, als je op zaterdag op de fiets stapt door het Heuvelland, en heel veel vrouwen de afgelopen periode. En de mountainbike. Ja, toch? Ja, ik las gisteren ook dat het vrouwenwielrennen echt aan populariteit wint. En ik moet eerlijk zeggen, 2 weken terug hebben ze ook een klein graveltochtje georganiseerd binnen de normen van de corona hier in Limburg. Ja. En er was ook veel animo vanuit de vrouwelijke, eigenlijk gravel rides dus. Hè? Dat is een beetje de nieuwe. Maar dat is echt leuk om te zien. En dat kan het wielrennen in het algemeen een boost geven. Want mannen vinden het ook leuk als er meer vrouwen fietsen. En het kan elkaar stimuleren. Dus tof om te zien. Ja, inderdaad, het heeft inderdaad een hele vlucht genomen. Milan had het over de ladies-only activiteiten waarin de vrouwen bij elkaar komen en ook worden bijgepraat ook over de laatste technische snufjes. Niet altijd evident, zo blijkt uit het volgende filmpje. De nageltjes mooi gelakt en rammen op de kasseien. Het gaat goed samen. Al is de les wielwisselen nog wel een dingetje. Ja, maar die moet je ook draaien. Die moet je ook... Nee. Los is linksom. Moet die zo? Dat lukt sommigen nog niet zo goed. Dit is precies waarvoor we met dames onder elkaar zitten. Hier kunnen we wel om lachen. Dit zou mannen niet gebeuren. Die accepteren niet dat wiel er niet uitgaat. Denk ik, dan gaan ze allemaal het proberen. Maar wij zeggen jammer. Jammer. Ja. De deelnemers komen uit de hele provincie en zien deze avond als een goede training. Het balanceren op de fiets is de basis en een goede sprint, die trek je zo. Het gaat zo soepel, hè? Zo uit het niks ook, hè? Zo helemaal voorover. Hoe dan? Het team van Sunweb heeft alle oefeningen zelf bedacht en uitgezet. En ik denk dat die meiden ook wel enthousiast zijn om deze groepen te begeleiden. En dan ook te laten zien wat wij kunnen, maar ook mensen te laten voelen wat wij nou ook dagelijks doen. Ja, er gebeurt heel veel op dat vlak bij het vrouwenwielrennen. Ook logisch als je ziet hoe succesvol de Nederlandse vrouwen zijn en toch domineren vaak in de World Tour bij de vrouwen en op de wereldkampioenschappen. Hoe ga je dat verder ontwikkelen dan in de komende periode? Nou, sommige dingen gaan we om mee verder. Dus ladies only of open trainingen, dat trekt gewoon goed aan. Dus dat blijven we ook doen. Met name ook inzetten op de jongere doelgroep, zeg maar 15 tot 18-jarigen, die te interesseren met open trainingen voor de wielersport. En met name ook de wedstrijdsporters, laagdrempelige wedstrijdjes organiseren, samen met de NWW. Ja, want die laagdrempelige wedstrijden moeten uiteindelijk dan leiden dat er misschien meer vrouwen ook echt competitief op hoger niveau mee willen rijden. Ja, met name dat ze... Hoe kan het eigenlijk dat ze niet mee willen doen dan met die grote wedstrijden? Dat zo'n aandachtspunt is? Nou, het niveauverschil is ook groot. Dus je stapt ook niet zomaar in natuurlijk. Ja. En, je kunt ook later starten. Dat is het voordeel. Hebben de dames die starten ook vaker later met fietsen. Je ziet Annemiek van Vleuten. Die begint ook rijkelijk laat met wielrennen. En je kunt de top bereiken. Dus dat is prima mogelijk. En met de laagdrempelige instapwedstrijden is het met name de bedoeling van proef er nou eens van. Het is best wel leuk. Het is niet per se gevaarlijk.
En hopelijk is dat een opstapje om door te gaan voor de wedstrijden. Het is niet per se gevaarlijk, zegt hij. Het hoeft niet gevaarlijk te zijn. Ja, dat hoeft niet. Kan wel. Dat kan natuurlijk wel. Ja. Dat is wel een punt wat Milan heeft. Want, kijk, het zou hetzelfde zijn als ik zou beginnen met wielrennen en ik moet in één keer tegen Sagan gaan fietsen. Niet heel leuk. Nee, en dat is ook niet echt motiverend. nee, zeker niet. Nee, als je, dus ja, dan... Dat verschil is nog zo groot en daar moet je echt die laagdrempelige... Zo ben ik ook begonnen als jongetje. Ja. Heb ik ooit een keer een wedstrijdje gefietst. Ik had toen veel gefietst en toen... Dat was gewoon een lokaal wedstrijdje in Haaksbergen op een bult. En daar kon iedereen aan meedoen. Ik had helemaal geen licentie of helemaal niks. En ik had een mountainbike en er waren allemaal veldrijders. En ik mocht eraan meedoen. En zo ben ik de wedstrijdwereldje ingerold. Zonder enige vorm van licentie of wat dan ook. Ja, en dat je ook nog kans hebt om toch nog een prijsje te rijden. Of op zijn minst niet helemaal gelost te worden. Ja, nou ja... Of werd je gelost? Nee, want er was een mountainbike wedstrijd. Dus dat maakt er niet uit. Dan kun je altijd je eigen tempo rijden natuurlijk. Ja, rondje. Ja, over het zo'n rondje. Maar ik werd toen 6e. Dus toen hadden ze wel meteen van... Van de? Goh, dat deden veel meer. Oh, toch wel? Ja. Niet zoveel. Nee. Want er was een hele amateurploeg van Han Vanel toen aanwezig. Ja. En toen zei ze ook, die heeft ook talent. Zo werd ik ook erkend. Ze zeiden, goh, je hebt talent. En toen werd ik na die tijd aangesproken. Jij moet iets met wielrennen gaan doen. Ja. Snap je? Dus door die laagdrempeligheid kun je ook ontdekken wat je kwaliteiten zijn. En die ga je niet ontdekken als je rechtstreeks tegen Sagan moet gaan fietsen. Nee, precies. Maar die wedstrijdjes wel. Die sluit wel een beetje aan bij hoe ga je die talenten nog verder opleiden. En daar hebben jullie dat circuit eigenlijk voor opgericht. Een beetje de jeugdcup. De Limburg Cycling. Ja, dat is echt... Het mooie daarvan was, er waren nog een aantal jeugdwedstrijden in Limburg, een stuk of 6. En we hebben gewoon een avondje bij elkaar gezeten met alle organisatoren. En de eerste vraag was eigenlijk, willen we samen iets doen? En iedereen zei volmondig ja. Mm-hmm. En daarna is eigenlijk binnen no time een circuit opgericht. En we hadden 12 wedstrijden met een bolletjestrui, een promotie erbij. En iemand die zegt van, nou weet je wat, ik ga wel allemaal standen en rangen bijhouden. En het was meteen een voorbeeld voor heel Limburg en voor heel Nederland en voor België. Dus fantastisch project. En het ziet er dan heel erg mooi uit. Zeker als er ook nog eens een drone in de lucht hangt. Alsof de helikopter boven de jonge knapen hangt. Als ze op weg zijn tijdens een van hun wedstrijden in die Limburg Cycling Jeugdcup. Ga jij in de Limburgse heuvels de strijd aan om de bolletjestrui? Are you gonna sprint for the green jersey? Misschien word jij wel renner van de dag. Leuker gaat het niet worden, toch? Schrijf je snel in voor de jeugdwedstrijden van de Limburg Cycling Jeugdcup. En zo begint het inderdaad. Zo werd zelfs Bram Tankink groot. Is dit de nieuwe Sabrina, Tom of Wouter al bij? Hebben jullie die ontmoet? Of de nieuwe Bart Breentjes voor de toekomst wellicht? Ik hoop het. Ja, je hoopt het? Je weet het nog niet? Ik heb geen idee. Je hebt nog niet, nee. Maar het begint natuurlijk wel bij dit soort wedstrijdjes. Als het leuk blijven vinden. Precies. En dat de aanwas goed is en een grote groep is. En dan druppelt vanzelf wel het talent door. Ja. Je zei iets interessants straks over... je bent eigenlijk met die gasten bij elkaar gaan zitten van die wedstrijdjes individueel. En je komt bij elkaar samen. Ja. Dat heb je eigenlijk met de grotere wedstrijden, niveautje hoger meteen gaan we maken. Ja. Ook eigenlijk gedaan op die manier. Ja, dat was eigenlijk bij de Limburg Cycling Classics hetzelfde verhaal. Van ja... het gaat prima met de wedstrijden, maar ze bestaan nog. Maar we willen ook vooral dat ze op de kalender blijven staan. Mm-hmm. Hoe kunnen wij samenwerken om toch een stap verder te komen? En wat betekent die samenwerking? Dat je samen inkoopt of dat je samen reclame maakt? Ja, precies, gezamenlijke promotie. Met name ook op zoek gaan naar partners en sponsoren die zeggen... nou, ik wil niet een regionale wedstrijd alleen maar sponsoren... maar ik wil gewoon een hele cyclus sponsoren in heel Limburg. Ja. Het hele jaar zichtbaarheid hebben... Ja, dat is dan het vernieuwende. En dat je vooral ook de communicatie, dus die wedstrijden elkaar gaan promoten. Dus dat je niet maar 1 keer per week of 1 keer per jaar aandacht hebt, maar dat die wedstrijd 5 keer per jaar aandacht heeft. Ja, dat die wedstrijden bij elkaar steeds meer in de aandacht komen. Je bent een van de ambassadeurs van de Cycling Classics, waar we het dan van hebben, Bram. Hoe werkt dat? Je laat weten van jongens, let op, je gebruikt jouw naam en jouw achterban om te laten zien wat er hier in Limburg gebeurt op dat gebied? Ja, ook. En we zijn dus samen naar een aantal sponsors gegaan om daar het verhaal te vertellen. En we hebben uiteindelijk zeg maar ook een sponsordag georganiseerd. Dat was echt een hele leuke dag. Waar we eigenlijk zeg maar Vago,
zeg maar, met zijn klanten kon gaan fietsen. Ja. Eigenlijk is het een soort clinic met alle ambassadeurs. Ja. Superleuk, denk ik. Dus op die manier probeer je natuurlijk een betrokkenheid te creëren. Maar dat is wat je wilt. En dat is ook wat Milan zegt. Door eigenlijk alle wedstrijden overkoepelend te pakken, heb je een groter bereik. Ben je vaker in beeld. En kun je ook met z'n allen iets op de kaart zetten. Hè? Ook zo'n dag, ja, daar kunnen echt bedrijven elkaar ontmoeten. Nou ja, uiteindelijk is het gewoon ook het netwerk. Hè? En dat krijg je er dan uiteindelijk ook voor terug. Want je moet er natuurlijk, en dat is natuurlijk ook bedrijf wat wil gaan sponsoren, wil er iets voor terugzien. En dat kan in de vorm van commercie zijn, van bereik. Ja, bekendheid misschien. Ja. Maar het kan ook gewoon zijn dat je andere mensen ontmoet op een hele andere manier. Ja. En ik denk dat laatste, zeg maar, juist nu veel belangrijker is. En ook die betrokkenheid daarbij, dat heeft heel veel waarde. Ja. Dus ik denk dat we dat heel goed doen eigenlijk als Limburg Cycling, zeg maar, met die classics. En per definitie pakken die sponsors natuurlijk goed samen, want ze hebben allemaal natuurlijk toch een bepaalde liefde voor die sport. Ja. Weliswaar misschien de een bij de ene wedstrijd en de ander bij die andere wedstrijd. Maar dat grijpt wel een beetje aan elkaar op die manier. Ja, maar dat is ook een beetje de rol die wij proberen te spelen om heel veel partijen met elkaar te verbinden. En een van die partijen die je kunt verbinden met elkaar zijn die bedrijven inderdaad. Ja, dus dan ben je meer een netwerkverbinder, aanjager. Ja. En dan kom je dus inderdaad bij elkaar, bijvoorbeeld bij zo'n cycling experience, door weer en wind. Want dat hoort nu ook wel helemaal bij het wielrennen, ook al bij je directeur of bij je de sponsormanager. Ook jij trekt je wielerpakje aan en gaat fietsen met bijvoorbeeld Bram. Ja, zo komt iedereen bij elkaar. Maar wat is er leuker dan samenkomen? Met koffie en vlaai begint het dan natuurlijk. Vervolgens met elkaar kletsen, met elkaar fietsen. En napraten weer over wielrennen. Ja, er is stiekem niks leukers dan dat als je al een beetje in dat wielrennen wil zitten. Ja, de reacties daarop waren eigenlijk zo enthousiast. Ja. Van ja, allemaal prima. Als die dag er maar bij zit, dan ben ik weer sponsor voor de komende jaren. Oké, dus je haalt er ook meer sponsors mee binnen daardoor. Ja, dat is ook in de insteek. Hè, dat we vragen om sponsoren nemen klanten mee. En hopelijk raken die ook weer enthousiast over het concept. Ja. En sluiten ze zich aan. Ja, we hebben vrouwenwielrennen gehad, jeugdwielrennen. De Cycling Classics, de belangrijkste wedstrijden dus. Over de veilige wieleromgeving heeft u vast in de media misschien wel het meeste gelezen. Want dat is altijd wel een thema. Hoe veilig is het eigenlijk nog op straat? En kunnen die jonge talenten feitelijk ook nog wel echt ontwikkelen als ze in het drukke verkeer moeten? Dat is wel een van de belangrijke punten geweest de afgelopen jaren, Matti, voor jullie. Veilige wieleromgeving creëren. Ja, klopt. Er zijn op dit moment sowieso 2 veilige wieleromgevingen. Er komt er nog eentje in Midden-Limburg bij. Wat we in het plan wel hebben gezegd, van het zou misschien nog wel mooi zijn om lokaal nog op kleinschalige wijze toch nog iets als veilige wieleromgeving te organiseren. Ja. En dat zou dan bijvoorbeeld een pumptrack kunnen zijn. Dus daar zijn we nog wel aan het kijken en er staat ook in het plan dat we dat toch wel willen realiseren. En met name voor de jeugd, om daar die passie, het plezier in het fietsen te krijgen en hopen dat ze zich dan gaan melden bij een van de verenigingen om zich daar verder te ontwikkelen. Ja, toch is het wel vrij uniek, hè? Als je bij Tour de Limbourg op L1 ziet en dan zegt Gert Jacobs wat hier allemaal gebeurt op dat gebied, die veilige wieleromgeving, dat zie je niet zo heel veel in de rest van het land. Nou, je ziet het niet. Tom Dumoulin Bikepark is qua grootte natuurlijk wel vrij uniek. Dat is vrij extreem. Maar we hadden een flinke achterstand in Limburg. Hè. Er waren gigantisch veel verenigingen die een eigen clubparcours hadden, een trainingsparcours hadden, veilig. Ja. In het Westland, in Brabant. En dat had Limburg niet. Aha. En in de afgelopen 5 jaar is wel echt een inhaalslag gemaakt dat al die verenigingen een clubparcours hebben waar ze veilig kunnen fietsen. Maar omdat het zoveel binnen een paar jaar op meerdere plekken gebeurt, valt dat wel meteen op natuurlijk. Ja, inderdaad veel plekken. Om eens te kijken hoe het kaartje van Limburg er dan uitziet. Met heel veel veilige wieleromgeving. En dan zie ik dat het provinciebreed, van noord en zuid, oost-west, er heel veel gebeurt op dat gebied.
niks zo fijn om gewoon binnen die hekken van bijvoorbeeld het Tom Dumoulin Bikepark of elders bijvoorbeeld in Venlo of in een hal te fietsen om daar veilig je talent te kunnen ontwikkelen. Ja, ik geniet er echt van als je dat ziet. Ik was onlangs weer op het Bikepark het 's avonds. En dan waren we bezig met open trainingen voor kinderen die net willen beginnen met fietsen. Ja. Op de achtergrond waren 25 mountainbikertjes bezig. Een paar meter verder waren er 30 man op de racefiets en rondjes aan het draaien. Ja, dat is eigenlijk de essentie waar die veilige wieleromgevingen bedoeld zijn. Ouders durven hun kind daar te brengen en te laten fietsen. Want het is veilig, het is goed georganiseerd, er is alle ruimte. Het is belangrijk om ermee bezig te blijven. Zit er nog wieleropvolging bij jou aan te komen dan in de Tanking Family, Bram, of niet? Nou, dat hoop ik. Maar ja, die jongste is 2 jaar. Die zit nu net op een loopfietsje. Ja. Maar die oudste 3 dames, die houden alleen van paardrijden. Die krijg ik echt... Is ook een mooie sport in Limburg trouwens. Ja, ik heb het echt geprobeerd, zeg maar. Net zo hard geprobeerd als de Tour de France te winnen. Maar dat is ook niet gelukt. Ik moet zeggen dat ik niet zo succesvol ben. Maar het is overigens wel, juist hier in Limburg, en dat klinkt misschien gek, hè, we hebben een super wielercultuur, maar juist hier is een veilige omgeving echt belangrijk. Want de heuvels, hoe je het ook bent of verkeerd, is voor hele kleine kinderen over het algemeen niet de veiligste omgeving en zeker niet op de weg. Ja. Dus ja, zo'n Tom Dumoulin Bikepark, hoe groot die ook is, hebben we echt nodig. En daarom is het mooi dat hij er is. Maar wat je ook aangeeft, een aantal lokale parcoursjes zou ook nog helemaal fantastisch zijn. Ja. Want je ziet, die discussie die wordt natuurlijk ook zeg maar, soms wat negatief beïnvloed door de hoeveelheid wielrenners die we hier hebben in Zuid-Limburg. En niet vanuit Zuid-Limburg zelf, maar wel vanuit de rest van het land die hier komen fietsen. Zorgt voor best wel wat irritatie. Druk op het heuvelland. Ja, druk in het heuvelland. En dat is heel anders als je richting België gaat. Ja. Dus we moeten het ook met z'n allen wel echt beschermen. Ja. Met name voor de kwetsbare groep. Dat je niet aan je eigen succes ten onder gaat. Nee. Ja. Maar wat jij aangeeft kwam ook naar voren in de gesprekken die wij gevoerd hebben met een aantal partijen om dit plan tot stand te brengen. En daar hebben we ook van gezegd, daar moeten we iets mee. Ja. Als je het hoort, moet je er iets mee doen. Het fijne is van, Limburg is groter dan Zuid-Limburg. Heel veel mensen denken aan Zuid-Limburg als het gaat over fietsen, de heuvels, de bekende heuvels. Maar ga richting Duitsland, richting Noord-Limburg, Vlaanderen of Wallonië, dan kun je heel fijn fietsen. Alleen wij moeten ook proberen die wielrenner te verleiden om daar naartoe te gaan. En dat moeten we gezamenlijk met een aantal partners doen. Maar omdat die druk die men voelt in het heuvelland, om die te verminderen. Ja, precies. Dus het vrouwenwielrennen, jeugdwielrennen, veilige wieleromgeving, de grotere wedstrijden bij elkaar bundelen om die ook echt te laten overleven. Zeker in deze coronatijd nog best een hele stevige opgave. Dat zijn zaken die uit het verleden nog worden doorgetrokken ook naar de komende 5 jaar. Tegelijkertijd ga je ook nieuwe speerpunten ontwikkelen. Zoals daar zijn de programmalijnen, die jullie zo hebben benoemd hè, en dit plan. Het zijn er eigenlijk 6 in totaal. Wil je er eens een aantal uithalen met wat voorbeelden daarvan, om het wat meer tastbaar te maken? Nou, met name veel jongeren op de fiets krijgen. Meer, heel Limburg fietssportief. Ja. Dus jong en oud op de fiets krijgen. Dat is een heel breed begrip. Maar wel het sportieve fietsen, dat we daar met name op focussen. Ja. Het talentontwikkelingsverhaal willen we wel doorzetten. Ieder talent proberen te helpen het beste uit zichzelf te halen. Op het gebied van evenementen ook gaan kijken hoe kun je dat nou breed gaan doen. Dus we hebben prachtige evenementen in Limburg, maar hoe kunnen we ook zorgen dat het divers aanbod blijft. En met name ook proberen om die evenementen die er zijn te verbreden met activiteiten en aanvullende activiteiten. En met name het laatste zeg ik ook, we hebben Limburg, we hebben een prachtig gebied, we hebben zoveel dingen waar iedereen het steeds over heeft. Nou, dat moeten we ook zeker vermarkten in de promotie. En dat is een van de belangrijke speerpunten erbij. Precies, ja. Hoe krijg je zoveel mogelijk mensen op de fiets? En dat begint natuurlijk ook wel vooral bij de jonge jeugd. Ik sprak laatst Lizzie Dijknen, de voormalige wereldkampioene en onlangs nog winnares van Luik-Bastenaken-Luik. Die is ooit begonnen op de fiets, eigenlijk gewoon toevallig bij een scholenprogramma. De Engelse Bond had een scholenprogramma. Ga maar eens proberen. Ja. En in één keer bleek zij fantastisch fietser te zijn. En dat is nu een van de beste wielrensters ter wereld. Ja. En dat is bijna een goed voorbeeld voor het scholenprogramma dat jullie ook een beetje voeren. Ja, nou het mooie is gewoon dat we hebben gewoon normaal de reguliere clinics. Hè. We hebben fietsen waar verenigingen of scholen gebruik van kunnen maken. Maar het virtuele fietsen wat dat betreft wel een speerpunt op in te zetten. Misschien heeft de coronaperiode daar wel een extra boost aan gegeven. Maar je ziet gewoon dat het een andere manier is om jongeren die niet meteen zeggen ik wil op een racefiets gaan zitten. Maar die willen gewoon kijken wat vind ik leuk. Ja. En hoe kan ik nu met een spelletje beïnvloed raken door de wielersport. En dus onder andere met Jumbo-Visma zijn we op de middelbare scholen nu bezig. Ja. En dat
Ja, dat is super interessant. Het is super leuk en het slaat goed aan. En we zijn nu aanvullend bezig met open trainingen vanuit die clinics. En daar is ook veel animo voor. Dus het is een oudere doelgroep, 15 tot 18-jarigen. Maar dat is één voorbeeld van virtueel fietsen. Ja, met die scholieren aan de gang gaan. Goed voor de gezondheid en dus ook om jong talent misschien wel te ontdekken. Het zou zomaar kunnen, ook voor Jumbo-Visma weer interessant. En samenwerking met wielerclubs in de rest van het land. Zoals bijvoorbeeld TBC Maaslandster onlangs nog een overeenkomst sloot met Jumbo-Visma, met de academie. Dus dan ga je naar school toe en dan maak je gewoon kennis met scholieren. En scholieren maken weer kennis met het wielrennen. Ik begin de clinic altijd met de vraag: wie kent eigenlijk Team Jumbo-Visma en wie kent de Tom Dumoulin of het Steven Kruiswijk? Of wie kent de wielervereniging uit de omgeving? Nou, dan gaan er 3 vingers meestal de lucht in. Dus jongeren die zijn echt niet bekend met de sport en daar willen we verandering in brengen. Het enthousiasme onder de leerlingen in Venlo is wisselend. Zo vinden sommigen het maar een vervelend begin van de dag. Nou, ik was liever nog even in bed blijven liggen, maar... Nee, ik had liever op mijn bed gelegen. Ja. En rammen anderen erop los. Ik vind mountainbiken heel lekker, zo door het bos. Beetje technisch fietsen. Lekker je moe maken. Ik vind het ook wel leuk, een keer iets anders. Sowieso beter dan wiskunde. En al helemaal als een flinke training wordt afgesloten met een zelfgemaakte smoothie. Maar het is wel interessant om te zien dat heel weinig kids kennelijk op die scholen bekend zijn met het wielrennen. Of dat ze zeggen Tom Dumoulin beats me, wie dat is. Wij gaan er allemaal in onze eigen wielerbubbel vanuit. Dat iedereen Bram Tankink en Tom Dumoulin en Wout Poels kent. Ja, dat is ook wel. Ik ben er een paar keer bij geweest. Dan zie je sommigen elkaar van het waast aankijken. Waar hebben ze het over? Ja. Sommigen zijn wel enthousiast. Ik vond het wel leuk overigens dat je ziet dat het niveau hier kijk even in Zuid-Limburg, door de heuvels, bleek wel aardig hoog te zijn. Omdat ze misschien gewend zijn om iedere keer vanuit Schulp omhoog te fietsen. Ja, dat was wel opvallend. Dus dat keek ik wel terug van Jumbo-Visma van, nou, dat is wel goed geregeld. Klimtalent. Had je vroeger ook een voorbeeld? Iemand waar je tegenop keek van, ik zou ooit ook wel die renner willen zijn? Nee. Nee. Kijk maar, dan laat ze branden, joh. Ik was als kind vooral met atletiek bezig. En dan keek ik tegen Carl Lewis op. Maar ja... Dat is ook niet gelukt. Nee. Ook alweer niet. Dus ja, op een gegeven moment dacht ik... Nee, ik ging op een gegeven moment mountainbiken. En daar was Bart Brentjes natuurlijk de man. En dat was ook het voorbeeld. Eigenlijk een van de grondleggers van de Nederlandse mountainbiken. Zeker. Dus ja, daar keek ik dan wel tegenop. En later moest ik ook tegen hem fietsen. Maar het begint natuurlijk ook met het eigen plezier. En met datgene wat je zelf wilt. En ik denk dat je daar niet jong genoeg mee kunt beginnen. Toen ik 4-5 was, zat ik al wel op een BMX'je. Mm-hmm. En daar leerde ik eigenlijk al sturen en trappen. En je moet eigenlijk je kinderen, zeg maar, op middelbare school... op het moment dat ze dan pas in aanraking komen fietsen... Ja, je zou ze eigenlijk al, zeg maar, op hele jonge leeftijd met de fiets aanraking moeten brengen. En mensen vragen altijd, waarom zijn de Nederlandse dames zo goed? Dat valt echt valt heel erg op, ja. Nou, ik denk dat dat heel veel te maken heeft dat meisjes al, zeg maar, Nederlandse kinderen al heel vroeg naar school fietsen. Of heel veel naar school fietsen. In België gaat bijna niemand met de fiets naar school. Dan leer je toch ook kinderen, komen ze toch ook niet in aanraking met de fiets. Dus hier komen ze in principe op de gewone fiets al in aanraking met de fiets. Ja. Dus, en dat zorgt weer voor uiteindelijk aanwas. Hè? Ook de meiden. Ik bedoel, ik kan me voorstellen, in een onveilige omgeving zoals België... Dat is voor de fiets een redelijk onveilige omgeving. Dan gaan ouders de kinderen en met name de meisjes niet stimuleren om te fietsen. Omdat het gewoon gevaarlijk is. Ja. En dan kom je weer terug bij die veilige... Dat is een beetje kip-ei-verhaal. Op een gegeven moment zei je, hoe meer je op de fiets gaat zitten... hoe veiliger uiteindelijk ook wordt. Je hebt veel minder autoverkeer nodig daarna ook. Het zou goed zijn voor duurzaamheid. Ja. Is ook een stokpaardje. Absoluut. Absoluut. Ja. En daar, dus we kunnen heel veel negatiefs over de coronacrisis zeggen natuurlijk. Hè, want het is ook gewoon... trekt een hele zware spoor in onze samenleving. Ja. Maar ik zie de laatste tijd in België zoveel mensen fietsen. Ja. Dat is echt ongelooflijk. En dat heeft er wel bijgedragen. En dus misschien is dat een goede positieve verandering. Ja, eens. Ja, dat zou mooi zijn. Als je eenmaal dan toch gescout bent als talent... dan zie je hier ook in de studio... die mooie tenues van Limburg Cycling. En dat zijn dan voor een deel ook weer dat talententeam... dat je een soort Limburgse selectie hebben jullie ook vormgegeven. Dat is ook eigenlijk nieuw.
Dus dan moet een beetje de voorloper zijn van, als je daarin komt, uiteindelijk moet je hopen dat je in de kijker rijdt bij grotere ploegen? Nou, we willen vooral proberen om een aanvulling te zijn op het programma van de verenigingen. Dus het is eigenlijk een districtselectie van Limburg. Ja. En door een aanvullend programma te bieden, met name meerdaagse of mooie klassiekers, voor renners van de verschillende Limburgse verenigingen, dat die renners denken, nou prima, ik hoef niet naar een andere vereniging buiten Limburg. Mm-hmm. Ik kan bij mijn eigen vereniging een mooi programma rijden. En daarnaast heb ik de Limburg Cycling Selectie, waar ik ook een mooie wedstrijd kan rijden. Dan heb ik ook een goed programma. Ja. Dus ik blijf fijn in Limburg. Hier kan ik ook goed een ding doen. Ja, precies. Zoals bijvoorbeeld in Voerendaal. Dat is natuurlijk een prachtige wedstrijd. En als je daar rijdt, de grote namen van nu hebben daar ooit wel gereden. Of misschien zelfs wel gewonnen. En daar rijden ook de mannen rond van die Limburg Cycling Selectie. Ja, het toffe is, gaan ze dan ook door en zit er echt heel veel belofte aan te komen. En een aantal weken geleden was de wedstrijd dwars door het Hageland. Een echt mooie, heel grote wedstrijd in België. En toen reed Stijn Dame een tijdje mee op kop. Jongen uit Landgraaf, die eigenlijk geboren en getogen is bijna bij het regionaal trainingscentrum. En 2 weken na die wedstrijd was dan het Nederlands kampioenschap voor belofte op de Van Berg, bij jou om de hoek, voormalig, in Drenthe. En daar was dan Stijn Dame de grote man. Hij werd Nederlands kampioen bij de belofte. En dan mag je dat prachtige tenue aantrekken. Er zijn heel veel jongens in mijn leeftijdscategorie die die trui graag zouden willen dragen. En ik mag hem dragen, dus altijd goed voor het moraal. En draagt het bij misschien wel aan de totstandkoming van een droom die jij hebt? Ja, ik hoop het. Maar het is natuurlijk geen zekerheid om prof te worden. Moet je heel veel doen, heel veel laten. En daar ben ik goed mee bezig en ik hoop dat ik volgend jaar de stap kan zetten. En geniet je iets meer van moeilijke trainingskilometers in dit tenue? Ja, dat gaan we in de winter zeker beleven, die moeilijke trainingskilometers. Maar ja, ik zie het als geen straf, ik zie het als plezier om op die fiets te zitten. Ja, Mattie, hoe blij waren jullie dat in Limburg dan ook meteen dat NK voor belofte wint? Want ja, een groter exponent kun je natuurlijk niet hebben als talent. Nee, zeker. Nee, we waren heel blij met deze overwinning. Maar het is ook gewoon, laat ik gewoon zien dat de mensen van het RTC, Danny en Britt, die daar de trainers zijn, dat zij gewoon goed werk leveren. En dat is gewoon mooi om te zien dat je dan ook dat al die inspanning ook resultaat levert. Ja. En wat Stijn gedaan is natuurlijk geweldig. Zeker. Dat heeft echt een hele opleiding hier bij jullie eigenlijk gereden, hè, bij het RTC. Volgens mij een jaar of 7 inmiddels in het RTC. Ja. Dus goed. En talentontwikkeling is vrij grillig. Niet alleen maar op de fiets, maar vooral ook het mentale vlak. Er zijn best wel wat renners langsgekomen en niet iedereen redt het. En ja, Stijn is wat dat betreft een welkome renner die prachtig resultaat haalt. Het is ook belangrijk dat je af en toe goed resultaat haalt. Ja, zeer zeker. Dan moet er weer een goed voorbeeld zijn weer voor andere gasten. Dat tenue, zoals hij zelf al zegt. Ja. Heel veel gasten in mijn leeftijdsgroep willen dit tenue dragen. En dat heeft hij bereikt. Geen garanties voor de toekomst overigens, maar Stijn, alle succes. Want hoe promoot je verder de sport? Je bent bezig met scholen. Je hebt natuurlijk ook wielerwedstrijden. Ja, daaromheen probeer je dan mensen toch ook enthousiast te maken voor de sport? Ja, met name zeg maar de side events. Toertochten hebben nu langzamerhand beginnen er ook af en toe side events te komen. Met name ook verbreding richting gravelen. De gravelfietsen begint steeds meer te komen. Ja. Maar met name bestaande wedstrijden, dat die ook, wielerwedstrijden, toch nog meer gaan inzetten op side events. Dus is het niet alleen maar om publiek te krijgen, nog meer publiek te krijgen, maar ook met name om de jeugd te enthousiasmeren. Met dikke bandenraces, met loopfietsraces, met een kleine toertocht, met noem maar op eigenlijk. Mag best wel creatief en inventief zijn eigenlijk. Of vernieuwend zijn zelfs. Voor mij zetten ze 10 man op een tax neer. Mm-hmm. Zorg met name dat die evenementen die er zijn, juist uitgebreid worden met leuke activiteiten. Ja, precies. Zelfs kleine kinderen gewoon op een BMX'je door de binnenstad van Heerlen, bijvoorbeeld hier bij zo'n side event, toch echt leert kennismaken met fietsen. Alles maar op minimaal niveau.
Ja, wat onthoud je beter dan die eerste medaille? Weet je eerste medaille nog? Je eerste prijs die je gereden hebt? Ja, dat was dan wat ik net vertelde. Hè? Dat was 6e plek. Dus, dat noem je prijs? Ereplaats, ja, dat noem ik in mijn geval een prijs. Tegen het podium aan? Dat noem ik een dikke prijs, ja, een dikke prijs. Maar nee, dat was leuk. Maar trouwens, we hadden het net over mijn dochters. Ze hebben vorig jaar wel meegedaan met de Tom Dumoulin, zeg maar, met de dikke bandenrace hier in Maastricht. Ja. En dat vonden ze hartstikke mooi. En moet ik wel zeggen, die kleinste, mijn vrouw, die was heel enthousiast en die begon te goed met de regenen toen. Ja, was slecht weer, joh. Oh, jong, en dat slecht weer. Ze keek dus achterom en toen vergat ze te sturen, is er zo'n hek in. Dus... Overal sluiten. Ja, bedankt Vera. Oké, hoort er ook een beetje bij. Ja, hoort er ook bij. Vallen en opstaan. Precies, vallen en opstaan, daar hebben we het over. Waar het vaak over gaat, Matti, ook in Limburg, is hoe zit het met die grote evenementen? Over de Tour weer naar Limburg halen. Ieder jaar als de Tour is, dan praten we Limburg erover. En hoe is het ermee? Gaan we die grote Tour de France naar Limburg halen? Of het WK Cross dat we natuurlijk 2 jaar geleden nog hier hebben gehad. Hoe ziet het daar eigenlijk uit? Blijft dat een speerpunt eigenlijk voor de komende jaren? Ja, dat blijft een speerpunt. Wat wij als onze taak hebben gesteld is om samen met de provincie en de gemeente te gaan kijken om tot een meerjaren ambitiedocument te komen van welke grote events willen we hier naartoe halen. Ja. En voor ons is dat op 2 manieren interessant. Eén is de branding van de regio. Laat zien wat Limburg, Limburg zien als wielerprovincie. Ja. En het tweede is eigenlijk wat Milan ook aangaf, de side events. Je kunt het heel mooi gebruiken om kinderen of jongvolwassenen kennis laten maken met de wielersport. En dat is eigenlijk daarom zijn die grote events ook heel erg belangrijk voor ons. Ja, maar moeten die events dan wel te maken hebben juist met bijvoorbeeld wegwielrennen, met de Tour? Want bijvoorbeeld het WK Cross, er is natuurlijk geen wereldbekerwedstrijd meer in Limburg. Sterker nog, in het verleden waren er veel meer echt grote crosswedstrijden. Denk aan Heerlen. Dat is minder geworden zelfs. Ja. Nou, in principe mag het, als het divers is, zou juist goed zijn. Want niet iedereen heeft dezelfde interesse. Ja. Toen het WK Cyclocross was, hebben we prachtige side-events gehad. Mm-hmm. Met jongeren, met volwassenen. Ja, zo vaak komt dat niet voor. Dus het mag juist divers en breed zijn. Mm-hmm. En wielrennen komt altijd terug. Dus sport. Dan maakt het verder niet zoveel uit of het met dikke banden of dunne bandjes is. Nee. Dat WK in Limburg, iedereen keek toen naar Van der Poel. Doet dat nog een beetje pijn eigenlijk, of niet? Ja, ik heb pas geleden het filmpje nog teruggezien. Ja? Ik weet ook die ochtend dat iedereen handen wrijvend zat te wachten. Nou, dit gaat wat worden, die jongen heeft het gemaakt. Ja. Dat kon niet anders dan Van der Poel moest winnen daar. Ja, en de mineur achteraf was ook wel voelbaar, moet ik zeggen. Ja. Maar een dik terechte overwinning, ja. Heeft goed gepiekt destijds. Ja, ene Wout van Aert. Ik denk, wie? Wout van Aert. Die reed toen ook nog gewoon cyclocross. Werd toen weer eens wereldkampioen. Ja. En Van der Poel, die moest er toen echt achteraan. En moest het hoofd buigen. Bij dat wereldkampioenschap, echt een mooi wereldkampioenschap. In de kou, in Valkenburg, in Limburg. Ja, dat eindbeeld. Dat is toch nog altijd een pijnlijk beeld. En het mooie is, het blijft altijd dat duel tussen Van Aert en Van der Poel. Het blijven fantastische duels. Is het niet in het veld, dan wel op de weg. En over de meerdere disciplines had je het straks over. BMX heb ik nu ook al een paar keer voorbij zien komen hier. We hoppelen van discipline naar discipline, naar jeugd, naar ouderen, naar sporters met een beperking. Het is een hele brede variëteit natuurlijk waar Limburg Cycling echt ook daadwerkelijk over gaat. Misschien even dus juist naar die BMX-omgeving die we hebben gezien. Die is in Venlo. In Venlo en Landgraaf zijn beide BMX-omgevingen. Toch is dat wel, als je jongeren ziet hoe ze leuk het vinden op een pumptrekje met een BMX-fiets. Ja. Dat is meteen voor de jongste jeugd vaak heel interessant. En dat is juist het leuke van laat ze daar nou mee beginnen. Dan stappen ze misschien daarna een keer op de mountainbike. En als ze daarop blijven zitten ook goed. Of misschien blijven ze op de BMX-fiets zitten. Ja. Er zijn ook een paar hele leuke talenten die op dit moment laten zien wat ze kunnen. Die nieuwe Twan van Gent willen worden of zo. Nou ja, ik hoop het voor ze. Mm-hmm. Zowel jongens als meiden bij die verenigingen die langzamerhand hoge ogen beginnen te gooien. Mm-hmm.
prachtig dat zich dat ontwikkelt op die en manier. Is er juist ook veel meer behoefte aan dan? Want laat ik zeggen, 10 jaar geleden hadden we het misschien niet meer over BMX. Vroeger hadden we het misschien wel, nog van die mooie baantjes. En de laatste jaren lijkt dat meer een opkomst. Is dat zo? Ja, nou, het zou kunnen of het zo is. Ik heb de cijfers niet zo paraat, maar ik merk wel dat het gewoon super aanspreekt. Het moderne en het interessante ervan. En dat het korter is en sneller. Ja. Bij die verenigingen, onlangs hebben we nog een aantal nieuwe leenfietsen weer aangeleverd. Want er was veel vraag naar, veel animo, veel interesse. Te weinig leenfietsen, dat is een goed teken. Ja. Dan is er veel vraag. Ja, het ziet ook altijd super spectaculair uit. Het BMX bijvoorbeeld, zoals wedstrijden in Landgraaf of in Venlo. Ja, hoe maak je de sport eigenlijk aantrekkelijk ook voor een nieuwe generatie? En je had het straks ook over virtueel fietsen. Ben je een beetje van het virtuele fietsen, Bram, of niet? Nee. Zit jij in de winter nooit gewoon op een trainer met een computer voor je neus? Nee? Nee. Zo niet? Nee, heb ik nooit gedaan. Oude stempel? Maar ja, gewoon oude stempel. Gewoon nee. buiten fietsen, hard trainen. Heb je het wel vaker gedaan? Ik heb de virtuele Amstel Gold Race was dit jaar. Dat was voor het eerst dat ik voor een computerscherm zat te fietsen. Met een computerscherm. En? Ik moet eerlijk zeggen, viel niet tegen. Het was nog wel leuk. Maar het is leuker dan zonder computerscherm. Ja, 100%. Ja. Dus nee, maar het heeft je niet verleid om daarna toch mee door te gaan. In de winter, als het toch regent, die wil toch misschien een uurtje even gas geven. Nee, maar ik ben geen prof meer, hè? Nee, dat wisten we. Nee, maar ik ben ook geen prof meer. Ik doe het wel af en toe namelijk. Nee, ik snap dat mensen daar plezier... Nee, maar die drive bij mij is er momenteel niet om dat te doen. Maar ergens zit wel eens in mijn achterhoofd. Want ik zou eigenlijk eens een keer af en toe een uurtje virtueel moeten fietsen. Ja. Doen jullie dit? Doe jij het, Mattie, of doe jij het, Milan? Ja? Ik doe het niet met heel veel plezier. Nee, ik doe liever buiten. Zo simpel, net zoals Bram zegt natuurlijk. Maar voor in de winter, als de avonden kort zijn... Heel erg slecht, precies. En dan is het ook meer 3 kwartiertjes erop zitten. Alleen moet je zorgen dat je het goede parcours kiest. Want ik kies af en toe het parcours en dan ging de eerste 5 kilometer bergop. En denk, wat heb ik nou weer gedaan? Is plezier ook snel. Waarom begin ik hier aan eigenlijk? Dat gevoel had ik wel. Maar het biedt wel alle perspectieven. En vroeger was altijd het verhaal van, we leggen het af tegen de computers. Dan zeiden ze, als kinderen willen gaan sporten. Ja, nu kun je dus eigenlijk zeggen, we gebruiken de computer om ze te laten sporten. Ja. Dus maar daarin geloof ik niet echt. Hè. Toen de radio uitgevonden werd... Toen verschillende allerlei artikels dat ouders heel erg bang waren dat kinderen alleen nog maar naar radio gekluisterd zaten. Vervolgens kwam de televisie. We zouden alleen nog maar gaan televisie kijken. Toen kwam de Nintendo. We zouden alleen nog maar gaan Nintendo. Ja. De Commodore 64. Wie kent die niet van ons met cassettebandjes? Zijn we ook niet verslaafd aan. Uiteindelijk willen kinderen bewegen. En het ligt ook vooral aan de ouders. Die worden er vaak steeds drukker. Ja. Hoeveel tijd die de kinderen geven om te bewegen. Mm-hmm. Of de mogelijkheden. Het wordt natuurlijk heel makkelijk om ze achter een computerscherm te zetten. Mm-hmm. Maar als ik zie mijn eigen kinderen op het moment dat je op een fietsje zet... of je geeft ze iets, dan worden ze actief. En ik denk... Daarom juist die pumptracks, indoor en die BMX, dat is voor kinderen superleuk. Want dat is heel actief, dat is spectaculair, dat geeft heel veel afwisseling. Dat is natuurlijk veel leuker dan op de weg fietsen, op een racefiets voor kleine kinderen. Dus daar zou wel echt focus op kunnen liggen. Ja. Dan leren ze supergoed van fietsen en dan kunnen ze later wel naar de weg. Ja. Nou ja, die Amstel Gold Race was dan wel dat virtuele dit jaar in ieder geval een uitkomst voor de editie van april. Toen iedereen nog echt bezig was met het virtuele fietsen. Jij reed dus mee. Er waren nog een heleboel andere toppers die meereden. Ook Tom Dumoulin, die zat ook dan, voor mij zelfs wel voor het eerst, deed hij mee aan zo'n virtuele race. Die ging me toch een partijtje stuk, ondanks dat het maar 1 uurtje echt hoefde. Maar het was wel een heel heftig uur. Dit is de virtuele Amstel Gold Race 2020. Maar wij doen het ook met een aantal proefrenners die bij ons zijn vandaag. Tom Dumoulin. Dan blijft er niet veel meer in die laatste kilometer wel gewoon naar buiten blaffen. Gewoon echt goed sprinten dan. Tom Dumoulin heeft voor het eerst sinds jaren dan toch weer een Amstel Gold Race volbracht. Inmiddels heeft Carlijn Swinkels plaatsgenomen op de rollers. Hoi, Leontien van Moorsel. Chantal van de Broek Blaak, die bij ons is gekomen. Sabrina Stiltjes, leuk dat je bent. In volle inspanning ook
niemand minder dan Marianne Vos bezig is aan de Amstel Gold Race. En daar is Leontien. Jongens, wat doen jullie maar? Ja, Carlijn, goed bezig. Goed blijven ademen. Ga je zo meteen met de handen in de lucht, mag het wel? Ja, zeker. Bam! Ja, het was een mooie inspanning op die dag van de Amstel Gold Race. Die dus niet doorging, maar wel virtueel op dat moment. Stiekem hoop je inderdaad. Je hebt liever een echte Amstel Gold Race buiten. Dat is ook heel duidelijk. Eens, Bram. Samenwerking met andere ploegen wil ik nog kort met je over hebben. Milan en ook Mattie. We zien, je hebt natuurlijk samenwerking met Team Sunweb. Boels Dolmans zie je regelmatig clinics. SEG Racing is hier ook in de regio geweest. Jumbo-Visma natuurlijk, zeker ook met de academie. En je bent met de mountainbike met de mannen ook bezig. Ja. Met Bart natuurlijk, het grote voorbeeld. Van Bram, Bart, maar misschien ook wel mijn grote voorbeeld. Ja? Ja, dat was natuurlijk een grote held in die tijd. En nog steeds eigenlijk. Steeds, ja. Als je ziet wat hij allemaal doet. Samenwerking met zo'n ploeg maakt het niet alleen maar interessant voor ons, maar maakt het alle projecten zoveel interessanter voor de grote gemeenschap. En je bereikt zoveel meer doelgroepen daardoor, door een activiteit aan te bieden met de ploegen, met de teams, met de renners, met de rensters. Daar kun je zoveel doelen mee invullen. En een van de doelen is uiteindelijk dat je de promotie van de regio kunt doen. Voor de trainingskampen, kom hier naartoe. We laten zien wat hier mogelijk is. Ja, wie kan het beter vertellen? Ik kan vertellen hoe leuk en goed het is. Maar als al die toppers vertellen hoe leuk en goed het hier is, dan is het helemaal perfect. Ja. En als je dat ook nog eens kunt koppelen aan breedsportactiviteiten, aan clinics voor jeugd, voor volwassenen, mountainbikers, wielrennen, ja, dan is het eigenlijk een perfecte combinatie. Ja, zeker als je kijkt naar iets wat echt heel spectaculair eruit ziet. Zoals bijvoorbeeld het mountainbiken met het team van Bart Brentjes. Ja, hoe ziet onze samenwerking er dan uit? Op het gebied van brede sport clinics geven voor de jeugd, maar ook informatieavonden voor mountainbikeverenigingen. Daarbij gaan we Limburg natuurlijk promoten als mountainbike-regio. Niet alleen voor mensen die 1 dagje willen komen fietsen, maar ook zoals wij hier doen momenteel voor meerdaagse trainingskampen. De samenwerking ziet er verder uit om informatie te geven over mountainbikeroutes, het aanleggen van nieuwe routes, maar ook om bestaande routes te onderhouden en te upgraden waar mogelijk is. Daarnaast de samenwerking van mountainbike evenementen, bestaande evenementen, maar ook het binnenhalen van eventueel nieuwe evenementen. Ja, een ander aspect natuurlijk waar de samenwerking uit bestaat is innovatie, nieuwe materialen, maar ook op het gebied van voeding. Ja, super gave beelden zijn er natuurlijk ook altijd. Dit was onder andere in Brunsum, want Bram zei meteen, waar is het eigenlijk? Want jij wil ook meteen op de fiets springen om dit mee te maken natuurlijk, liefhebber. Maar je kunt op zoveel plekken terecht. Ja, je kunt op zoveel plekken terecht. En het mooie is, als ik hoor van onder andere bijvoorbeeld Watersleien, Sport en Talentpark of Landel Kouwberg, hoeveel ploegen daar ook al komen. Ja. En waar wij helemaal niks van weten. Dat Mathieu van der Poel er weer eens is en dan is de Belgische ploeg er weer en dan zit CCC er weer. Anne van der Breggen woont er zelfs nu. Die woont er en op Watersleien zit Jumbo-Visma was pas geleverd met een trainingskamp. Dus komen eigenlijk overal vandaan, dus dat moeten we vooral ook laten zien. Ja. En daar zijn dat de perfecte partners voor. Inderdaad. Dat is allemaal heel erg veelomvattend. Dus je hebt het over jeugd en verschillende disciplines en vrouwenwielrennen en sporters met een beperking. En dat is allemaal samengevat eigenlijk in dit rapport, deze brochure zou ik bijna willen zeggen, Limburg koerst op de toekomst. Het is echt heel veelomvattend, hè? Als je de afgelopen half uur allerlei dingen voorbij hebt zien komen, Mattie. Ja. Jullie zijn met heel veel bezig. Ja, klopt. Zoals ik straks al aangaf, het is gewoon, de wielerwereld is gewoon heel erg breed. Je hebt zoveel kansen die er ook liggen. En we hebben daar ook een selectie gemaakt. Hè. Het zijn niet alle kansen die in Limburg zijn, maar we hebben echt een paar toch focus aangebracht waar we op willen inzetten. Ja. Maar er liggen zoveel kansen om samen te pakken. En er wordt ook gesproken over de teruggang van leden en zulke dingen. Maar ik denk dat er meer kansen zijn dan bedreigingen. En die willen we samen met de wielerwereld gewoon oppakken. Ja. En dat is echt waar wij de komende 4-5 jaar op willen inzetten. Ja, kansen verzilveren dus in Limburg. Het hele rapport is vanaf nu ook te downloaden op de website limburgcycling.com. Maar het rapport werd natuurlijk ook nog eens eerst echt officieel overhandigd. Door wie anders dan natuurlijk een exponent van de toekomst. Daar gaat het tenslotte om. Koersen op de toekomst. Stijn Dame, de Nederlands kampioen.
is voor het meegenomen. Oké, wauw. Het wielerplan voor de toekomst. Dankjewel. En dat van de Nederlands kampioen bij de belofte. Vind ik heel bijzonder om te ontvangen. Limburg koerst op de toekomst. Ja. Wielerprovincie bij uitstek, 2020, 2025. Heel mooi. Dank ook aan iedereen van het platform. En jullie gaan er met elkaar onze steun wat van maken. En omdat Limburg de wielerprovincie bij uitstek is, willen we natuurlijk zorgen dat niet alleen het talent van nu beter wordt, maar dat er ook nieuw talent komt. Jong en oud, dames, wielrennen, recreanten en ook innovatie. Denk aan initiatieven als de 100% Limburg Bike, het organiseren van wielerevenementen, profrondes. Dus volop ambities. En dat vind ik ook het mooie in dit plan. Waar ook wordt nog laten zien hoe we ook Limburg beter kunnen promoten dankzij het wielrennen. Dus dat je niet alleen naar Limburg komt in een weekend om ook nog een beetje te fietsen, maar dat je gewoon ook bijvoorbeeld met Shimano Experience Center ontdekt wat voor wielerprovincie Limburg is en wat het te bieden heeft. Ja, het omvat zo ontzettend veel. Joost van der Akker, gedeputeerde onder andere dus voor sportzaken, die het rapport als eerste in ontvangst heeft genomen, nu officieel. Dus nu te downloaden ook op de website. Milan zit er bijna op, maar niet voordat we nog even aandacht vragen voor dat prachtige shirt, dat we ook achter Bram zien en hier ook hangt. Het Limburg Cycling tenue. Dat is al heel vaak gevraagd. Waar kan ik dat kopen? Het is te koop. Ja, dus nu, er zijn heel veel Limburgers trots op Limburg, gelukkig. Ik ben er één van. Ja. En mensen willen graag uitdragen vaak met het Limburgse tenue. En het is nu ook dan te koop. Lange broek, korte broek. Alles, het hele tenue. Ja. Je mag Limburg all over the place. Ja. Maar bij ons op de website kun je alle informatie vinden om het te kunnen kopen. Ja, en dat blijft dan niet aan de strijkstok hangen, nee. Want... Nou, de opbrengst van het tenue gaat naar het jeugdwielrennen en naar het aangepast wielrennen. Ja, dus het is niet alleen omdat het een mooi tenue is om het uit te dragen, maar je dient ook nog eens een mooi doel daarmee. Precies. Mooi. Zijn er nog dingen die we niet gezegd hebben? Kan ik mij niet voorstellen, want het was best wel duizelingwekkend veel. Heel veel dingen niet gezegd. Ja, toch? Maar dat is niet erg. Daar is het plan eigenlijk voor. En dan kan men het plan lezen en alles wat we op de informatie op de website hebben, ja, dan komt het helemaal goed. Ja. Maar als ik dan als niet-Limburger nog iets mag zeggen. Je zei het al, trots. Ja. Ik denk dat je hier in de provincie wel heel trots mag zijn op datgene wat we hier hebben. En dat is niet alleen het Limburg Cycling, want dat is fantastisch. Maar ook wat we eigenlijk al samen hebben gebracht. Denk maar even na. Roze, de Giro gewonnen. Gele trui gedraaid. De laatste gele truidrager komt uit Limburg. De laatste winnaar van Leuk-Bastenaken-Luik, zeg maar, van Nederland komt uit Limburg. Mm-hmm. Dus we brengen wel heel veel goeds voort. En dat is wat je in het begin ook zei, dat moeten we echt als Limburg uitdragen. Want juist dat stimuleert ook. Wees, loop maar met die borst vooruit. Mm-hmm. En wat hebben wij in Limburg allemaal? Het is mooi dat jij trouwens heel veel in de wij praat. Wij als Limburg en wij Limburgers. Ja, maar ik woon hier al... Jij bent gewoon een Limburger. Ik ben geen Limburger, maar ja, ik voel me toch wel hier thuis. Laat ik dat wel wezen. Ja, en mooi dat je die betrokkenheid ook uit. Super bedankt dat je er was, Bram. Kunnen we bij niet overheen gaan, toch, meneer de voorzitter? Daar kan niet meer overheen gaan. Daar kan niet meer overheen gaan. Gaan we ook niet eens proberen. Fijn, dank voor jullie toelichting op dat hele rapport. Dat het te downloaden is via de website limburgcycling.com. En dus ook dat tenue. Goed voor het fietsen buiten en ook heel goed voor het jeugdwielrennen en voor het aangepaste sporten. Dank voor het kijken, mooie dag en veel plezier met het wielrennen, waar dan ook.